Hallo allemaal, welkom bij CryptoZaken. In deze video wil ik het hebben over de Binance kaart. Ik heb zelf ervaringen met deze Binance kaart. Een cryptokaart is een debitkaart, dus het lijkt op een creditkaart. Alleen het verschil met een creditkaart is dat je op een debitkaart een tegoed moet hebben voordat je dus de debitkaart kan gebruiken om aankopen te doen. Je kunt gebruik maken van verschillende cryptocurrencies. Je kunt een tegoed op de Binance kaart zetten van Bitcoin, maar bijvoorbeeld ook van euro's of Binance coins of zelfs Cardano. Er zijn verschillende munten die je dus kunt gebruiken als een tegoed op de Binance kaart. Als je gebruik maakt van de Binance kaart heb je verschillende levels. Je hebt kaart level 1. Je krijgt er 0,1% terug op elke aankoop die jij doet. Je krijgt die 0,1% terug in Binance coins. Wat houdt het in? Stel dat je een aankoop doet met de Binance kaart van €200, dan krijg je 0,1% terug in Binance coins. Dus dat houdt in €200, 0,1% is 20 cent. En dan krijg je ter waarde van 20 cent krijg je dan Binance munten. Is misschien niet echt heel veel, maar ja, als je die kaart gewoon dagelijks gebruikt, bijvoorbeeld als je boodschappen gaat doen, want je kan zo'n kaart bij vrijwel elke winkel gebruiken, behalve de Albert Heijn. Maar over het algemeen is die te gebruiken bij de Lidl, de Bas van der Heide en al dat soort, zelfs de Kruidvat. En dan krijg je toch elke keer een klein bedrag terug in Binance coins. Liever iets dan niets, lijkt mij. Wat je ook kunt doen, als je een Binance coin in je bezit hebt, je laat hem op de Binance Exchange staan. Als je die minimaal 1 maand laat staan, dan kom je in kaart level 2. En dan krijg je 2% terug op elke aankoop die je doet. Dus als ik dan weer het voorbeeld erbij haal van een aankoop van €200, dan zou je dus €4 terugkrijgen in Binance coins. En wat het voordeel verder is, je krijgt dus Binance coins terug bij elke aankoop die je doet. Maar die Binance coins zelfs, die kunnen in de loop der tijd ook in waarde stijgen. Ik ga even kijken naar de prijs momenteel van een Binance coin. Ik zie hem hier al staan. Dat is €263. Stel je hebt vertrouwen in die Binance coin en je hebt toevallig al een Binance coin. Als je die op de exchange laat staan en hij staat er minimaal een maand, dan kun je gebruik maken van de voordelen van de Binance coin met kaart level 2. Heb je toevallig 10 Binance coins in je bezit, dan krijg je 3% terug bij elke aankoop die je doet. En nogmaals, het is misschien een klein bedrag elke keer wat je dus terugkrijgt in Binance coins, maar in de loop der tijd, het stapelt zich toch op. En om even een voorbeeld nog te geven, Binance coin is nu dus €263 waard. Ik ga even kijken, want vorig jaar was Binance coin, dan gaan we even terug. Vorig jaar december was een 1 Binance coin nog €26. En op dit moment is die ongeveer €260. Dus een vertienvoudiging. Dus stel dat je destijds gedeeltes van een Binance coin hebt oplopen sparen, dan heb je nu en je hebt dat laten staan, dan heb je toch een vertienvoudiging gekregen op je Binance coins, die je dus terug hebt gekregen bij elke aankoop die je deed. Je krijgt dus bij elke aankoop een klein beetje in Binance coins terug. En de Binance coins die je terugkrijgt, die stijgen zelf ook in waarde in de loop der tijd. Ik hoop dat ik jullie wat heb kunnen bijbrengen en tot de volgende keer. Ciao!